De drie verdachten hadden er alles aan om vast te komen dat haar slachtoffers uit het water komen konden. En zelfs in het water waren de studenten net veilig. Daarvoor zijn de drie leuters nog veroordeeld. 12 van de drie kregen 5 maanden celstraf op lijn. De 24-jarige leuter nog 1 maand extra. Maar ze gaan net naar de feestnis, omdat ze de celstraffen al in voorarrest uitzitten hebben. De straffen zijn wel opvallend lager als de eerst van 1 jaar celstraf. De rechtbank heeft bewezen verklaard dat alle 3 de verdachten openlijk geweld hebben gepleegd in vereniging. De poging doodslag die te laste was gelegd en ook de poging toebrengen zwaar lichamelijk letsel, dat vindt de rechtbank niet bewezen. En dat heeft vooral te maken met het feit dat een aantal dingen onduidelijk zijn gebleven. Waaronder het gooien van bakstenen. Het is duidelijk dat er bakstenen zijn gegooid, maar is niet vastgesteld door wie. En dat geldt ook voor de fiets die met een zwaaibeweging de gracht in is gegooid.